Bezoekers van het Wetterforum nemen de bregen, de tunnel of de wettertaxi. Want het congres vindt plaats op de Jersey-side van New York. Een mooie symbolische opmaat van dit onderwerp. We had two boats running, one boat with 74 passenger boat 3 times, and we were pretty full, and 149 passenger boat 3 trips, which was also just about full. In de grote zaal van het Liberty Science Center praten ze aan 140 zakkundigen in de wettertechnologie en bestuurders over de nieuwste toepassingen in het vakgebied. In een lidzeeltje wekselt de Friese delegatie van bestuurders, wetteringenieurs van Wetsers en de TU Delft informatie uit met haar collega's uit New York. Het gebeurt net in de grote fora, in de grote zaal, want dat worden hele algemene verhalen. En ja, dat wordt wisselen en daar zit je bij. En nou ja, eigenlijk weet je dat wel, het is weer even een bevestiging van. Maar het gebeurt echt, is uw ervaring, in de liedse zeeltjes, waar het volle specialistische wordt en waar je de 1-op-1 contacten lezen. Wat kan Friesland nou voor toepassings bijdragen dat de Amerikanen verlet van hebben? Wat wij in Snits hebben met het DESA-project, waarbij decentraal het afvalwater en ik het afvalwater vanuit de toiletten zuiveren wordt. Ik werd broek wordt om energie op te wekken. Nou, daar is nou een grote interesse voor, omdat hier in Amerika in New York dat te passen. Well, one of the things that's very interesting is how in the Netherlands you're able to use stormwater in very innovative ways. Stormwater as a resource. In the United States, our systems are set up so that we use stormwater as we treat it as a waste, and we don't use it in ways where it can have multiple functions. And that's one of the main things that we can learn from the Dutch. Leeuwarden is proud of its historical and monumental buildings. En ja, er wordt ook stevig aan een PR werken deze dag. En we moeten dat volle vaker doen. Gewoon zien letten, wat heb ik te bieden, wat is uw kracht, waar ben we goed in. Want wij vinden dat zelf vaak veel te normaal of veel te gewoon. En een oor die zit dan echt te zeggen van jongen, ken je dat willen we broeken. Nou, dan is dat is precies wat we willen.